De AVOEK is een organisatie die de taal in Friesland wil bevorderen. En we willen dat natuurlijk ik graag doen onder de jonge ouders van Friesland. En daarom organiseren wij een beurs om mensen cent te laten wat taal en cultuur in Friesland voor hebben zitten kunnen. Wij verwachten een hele leuke familiebeurs met elke nien ken, baken, beppen, opa en oma, heid mem, maar ik aankomende heid en memmen. Of iedereen die het wat te meiden heeft, mij jonge ben, maar ik de band zelf. Protte activiteiten voor de band zelf, protte valleesactiviteiten. Nou, verwacht je dat er een heel soort mensen op aankomen die er een hele mooie dag met elkaar hebben kunnen. En we verwachten dat er een heel soort bedrijven binnen die het gaan presenteren willen. Dus eigenlijk is het een dag uit voor de hele familie en je kan er alles doen wat je wil. We hebben zelfs nog een oppas voor de band als je even zelf voor de beurs willen. En ja, eigenlijk alles is aanwezig om een leuke dag te maken. Wij willen er maar bereiken dat er een goed gevoel bij mensen is over het broeken van de taal in Friesland. En met name het broeken van de taal in de opviering. En wij willen mensen daarin zien laten wat een rijkdom wij in Friesland op het merk van taal hebben. Put your hand on the heart that was cold as the day you were taken away. I know it's been a while, but I can see it clear as day. Right now, I wish you could hear you say I drink too much and I smoke too much Dutch. But if you can't see me now, that shit's